Sami be wan graag, mi de live weer. Sami be wan graag. Sami be wan graag dat a oil and gas. Dit de man zoeken voor ook aan verdwijnen en om de vinden. Gewoon kan je moest oil and gas, unu poten na pe, verdwijnen. If we normaal geen voor den sang, a kondre abiba. Dat oil and gas. Dat chan bezig hoeft te hebben volop met alasi, oil and gas. Dat is aan de natuur. Alla de man die epot de money multinational. Die kan gewoon die pa olie no dit verdwijnt toch. Ja toch. Ja toch. Minefo boelleider. Allemaal volop mooi tori aan toch. Groenste land ter wereld. Straks dan maar ken tori in orde voor wie je kies money. En money doen dat polanga. Uno sa faf go teken. So liso moro de man skoro, moro de man dong in systeem ya. Carbon credit. No man safa dem go te carbon credit. No man. U de vierde tapalei. Sa ik had una uitstoot schreven. Ja toch, ik kon er nou 1 miljoen sma. Om mijn wagi ere, sa na brandstof, sa na verbruik. Toch una man go te a carbon credit. Dat kon man kon tegen doman sanda wate bron. Kon man boy kon puru in een systeem tot dat carbon credit don om een jaar dat 50 miljard. Oké, kan je de bobo te ondergrond sabi maar. No li Korea man. De president zou weer abin sranan toch man. Dan hoe na weilen ni wayare, weilen bouter zo wayare. Ja man, petje af. Us don't denk even nuchter door taki. NPS mens dong, aki zo'n broodje volan van holu. Even van taki aso. Maar usap taka ben ki zo'n broodje, nuta broodje kasranang. Us don't denk even taki, Kopenhagen rivier toch. If nu de UBA veerboot ete toch. Denk komen we even nou, Bosjebrug nou. Hoe denk je nou? Hoe denk je even nou? Fa akondre bote in zo'n situatie abode no de. Nikeri baka. Huh? Nikeri baka. Fa bode. Wan ponde abradape for fifi boto. Poi. Wande baka saramaka. Usuma bau alamala. Ano bauta? Ja toch. Dat tegen eerlijk hier man. Asan slow even in a kondre man. No, Asan slow echt. Maar ondergrond de prijs is op. Je hoort niemand wat zeggen. Ja toch. Ondergrond de prijs is op. Prijzen zijn gestegen. Ja toch. Kabinetstoelagen op. Doe je vrouw komen in opstand doen de money. Huh? Mi was sana achter staan sa sarna abi in betalingen na egis ma ina kondre sa de kasran hang. Dat mi was op krap. Vrouw komen in opstand doen de money. Huh? Mi was sana achter staan sa sarna abi in betalingen na egis ma ina kondre sa de kasran hang. Dat mi was op krap. Mi was sana achter staan sa sarna abi aan betalingen na egis ma ina kondre sa de diensten of verleen diensten gide. Dat mi was abi. Graag. Graag jouw mening. Graag jouw mening. Je was op omeni als staat mo pai den botoma se abrap chingwa albina. Je was op omeni als staat mo pai den busman. Je was sabi voor alle den dienst verlenen sang sarnama se poti na kondre sranan. De mantis den pai. Omena totaal money de kumbelas de China. Da le no money una pai mamoro. Dagba. Ai, dagba. Want zo was dat no shete. Alla regering dus doen, een paiman na een follow. Ja toch? Alla regering sankomst doen, een pais van naam. If I know, botoman, minema, boy. Minema first answer is here taki. Wat was centrale bank dape?
Wat minister voor Financiën daarbij? Wie normaal verstaan van regering in, regering uit. Normaal pa je igi volk, zij doen roko gideen. Dat is bar me zorgen. Ja toch. Lantif sanang no ab noti. De mana graafmachine, de mana grader, de mana lantif sanang no ab noti. Jullie dus lanti apparaat voor sanang no ab noti. Kan je je voorstellen. Maar sanama zelf zei ook lanti e voor lanti sani. Ja toch? Dus, een wet voor PG zou je vette behandeld dat we nu. Een wet dat die, voor de mannen nemen aan, zo snel mogelijk. Boy, mi want dat Seudin Musroto. Seudin Saroko na LVV, het minister, Usroto de man. Aboom, PG, na Hiroko je doet ook. Sroto de man. OM, sroto de man. De man onkleed channing ba toch? Ja toch? Aman igi gebruikt toch? Ja toch? Bewijsliever toch? Hij gaf opdrachten toch? Ja toch? Hij gaf opdrachten toch? Dat Mickey Simons Televi die opdracht toe. Dakba. Die beelden zijn er. Aman bij behoort te kan in je opdracht. Op een bakker na je opdracht. Na man je opdracht. Go take so. Dat you don't know. Mevrouw Simons unaf niks dan geen maar. Dat moet wat denk ik graag met dat. Met die doet geen flexie. Kan al leeftijd een play waar je. Maar denkelijk wat je goed even. Peace doen dat je. Je gaat niet alles kunnen oplossen. Maar alles zeggen ontdekt zijn chucha promo anticorruptiewet stroto de man. Nee recht. Ja toch. We kan wet deur ook snel. Ja toch. Van je komt die resolutie Johan PG. Dus wat PG nog in een kondre. Ik bepaal 600.000 is maar. Vaak aan. Dus we hebben maar één PG. Sa elisi straf die 20.000 is maar Israël. Ewa, vaak aan. Laten we eerlijk zijn. Mek awet neem aan. 3 voor PG moet je. Klaar. Trek awet in. Sang chan pot dape. Trek in. Die normaal doe je zwak. Ja toch. We horen alleen maar dat wij als volk even moeten wachten omdat ze een dame is, een vrouw. Het kan wel misschien gebeuren, maar het werkt niet zo. 6 maanden verder, kondre slow man. Kondre slow. Slow. Maar prijs is op anoniem. Kondre slow, maar de prijs is op anoniem. Chan be agwansani, tagwa buitenland. Dat brunse kafteking, prijs op. Maar no Simons is doen, prijs op gewoon, maar die na condoneren niks. Waar of niet? En de prijs op, toekola 10 golo, 15 golo direct. No man. Eerlijk gezegd, eerlijk is eerlijk, ik kon er slow in een 6 Simon, zijn regering is doen. En, dat die wat met de kasanik bakobi, kobi taki. En de NDP was doen toch, NPS de ook toe toch. Ja toch, want NDP, ayochara neemt toch, want ja president toch, ayochara neemt toch. Maar Rusland, hij zelf doet niks. Ja toch, als zo'n heb je gewoon een play, mooi boy. Ik hoor niks over Rusland hè. Niks in Rusland. Ik ga ondergaan mijn territorie of staan. Maar, eerlijk gezegd, ik hoor niks van Rusland. Maar wie geen shock man. Dat ding gaat niet vlot als een slow in een kondre even man. Ja toch, een koopkrachtversterking, not de.
Weer inflatie. Zo'n inflatie zijn niet, man. Oh, man. Asan slow. Oli nee serie. Dus nee serie. Dat nee. Kook krak no de. U beweerde, mevrouw Simons, u beweerde dat ik in Afrika se money go voor doro. Pa money de. Actie chan pa money de. Alla de money zijn druk. Sa cool dip simbe renga trekker go a centrale bank. Pe de mon dat de. Pe de de. A koopkracht versterken no de ina kondre. A slow. A koopkracht versterken slow ina kondre. A slow. A slow. Ane go. Ane go. Ay, ane waka. Ane waka. En mi kan tegen taki mi no saf sede mek sanaman de zo oneerlijk. Ai, mi no saf sede mek de zo oneerlijk. Ai. Us dono in assemblee. Uno la sote na uru kasana kondre op achterstand ik ba. U set boonsan in uno man. Wes do etak over uru. Hey, mi takik ba. Assemblee fusranang Natalia. Talia na pe toneel e play. Toneel Talia. E Molina a koffiekamer toe go dansi. Dus toch bij de geri assemblee Talia u ba play ma pop show. De wagwa Emolina go dansen no. Emolina na koffiekamer. Dus zo drink whisky met ijs. Dus zo drink black label met cola. En dat we doen dat pe. Toen neng assemblee abisranang. Emolino en Natalia. Talia a pe toneel play kick. Ik heb zijn assemblee ai. Wat fractie etak dat pe atrouwe bar door elkaar, hè? Zo belachelijk zijn we doen in een congresrana jongen. Voor de 30 dus zo we kies wamu. Nou voor het serieus dat pe. Tijo een film voor die na. 30 kies maar dan de telefoon. Tu etaki of wandele kwa weefje e basang ya trawa. Dus we gaan naar hen. Lek zo die na systeem dat pe. Tu hen. Ai, hen na uma foru hen. Maar wat man dengere? Jaar en jaar uit doe ik hen in de assemblee. Minoma stel me voor er, van mondi we kisi. Boy, van mondi we kisi dat we make like hen of van de, hey. Mi tegen ook bij Asa Natalia, Anga Emolina. A level voor politiek versradang, low level. Er is wel geld voor op een kabinet toela. Zo trokken we dat kabinet zo. Zo trokken we dus zo een kabinet bijvoorbeeld. Hier de juist doen. Hier de juist doen in het kabinet aan je telefoon. Tala een telefoontje komen beantwoorden. Zou je doen van money doen kiesbakken? Ja, dus met een president te laat neti. Af dat mek den goroko dat petok, ja toch? Dat fa je op des pa money to imal. Ja poto je vrouw tek dem chin funu, ay juro man ten tang wa yuru bakana, am kosta pin so e protester fu money. Hey, u belachelijk tumsi na kondersa de kasranang. U belachelijk. Askoto egaroko, amande gedimotiveerd. Me komt je naar straat, maar ze komt chiri. Terwijl, juist een man sushi, de politie is ons beste kameraad. Dat neemt zijn ranang. De man die gaat demotiveren, de man schreef Marokko overuur voor op extra money. Maar is toch gewoon op een kabinet te laten gisma dape. Kabinet die wan abi bras voor barkis met elkaar kabinet. Tero me money. Kabinet die wan president braf voor barkis met elkaar dape. Ja, tero me money elas go dape. Alamu. Me kwanji mina. Alamu tero me money ego dape. Ja toch. Dat er is veel go live.
dat we hebben problemen naar refill, omdat make me desnoods go live, mi stem je NDP, me play NDP, mi stem je NDP, mi aba recht voor taki, voor wiki assiste, mi aba recht ja. Soma na wan taki, me kan doen dat pe. Maar mi etaki omdat hij, mi vind taki, asan slow. No one boy kene ko opgang. Sa NDP o kontegi mi. Sa ABAPO kontaki. Sa NPS o kontaki. Sa PL o kontaki. Sa A20 ko kontaki. Nanga BEP. Sa o kontaki. Jullie allemaal, jullie zessen, zijn vorm a coalitie. Sa o kontaki. Wakti oil and gas 2028. Maar 50 jaar visie. Ja toch. What about the Yari Afesino no de? Huh? Dara meki imlukubung. Zolang strana abaso systeem disi, wotan cirkel. Weet je waarom? In feite, ik kon er hem op twee partijen noemen. Oppositie, coalitie, akba. Maar coalitie dat je dan 60 man, inoman dus aan vrij. Buiten ze doen in een model, haar bepaalde man voor een partij, op basis van 20 zetel, is je een kieskans regeer. Je toch abouw of zo bouw broodje wat ze nou doen. Maar 60 partij, in een coalitie. 60 partij in een coalitie. Dat me brief werkelijk dat 60 partijen in een coalitie, een doen niks. Voor een doen niks. Kerwa werd goed. Kerwa werd goed. Wamande in een coalitie zijn werk tegen. Zou bereik aan het systeem disi. Niks man bereik in een congres aan een model disi. Terwijl abem de one partij nomo reageer. Of twee partijen nomo reageer. Toen te kwa wet aan, we te kwa wet vrij aan. Maar 60 partijen in een coalitie, man tek besluiten, zoals stribbelingen, zoals obstakel. Dat oten afvallig als je dat boy. U stem inderdaad Johan wat beter Tamara. Eigenlijk hoe die asem nonsens, asem rommel ete. Mevrouw Simons, abi voor rekening, omdat hij atra coalitie partner nesi zijn werk tegen. Jullie worden maar rijker en voor en armer. Om een houding, om een systeem. Voor een PG kan die man kondre, zij bepaalt die 600.000 is maar. We hebben op ons net stakal no kan. Ons doen op een coalitie, me volgen op de voet. Maar ne volgen pe met besluit of neem wetten aan, pe afvolg kalaf direct. Ego over uno, beschermen je uno, aan een model zou je doen. Maar nee, go je unu kleine man aan afvolgen. Of dem chins aan die net thuis. Nee. Dem chins rep dat unu maar luku. Luku, Mundi da India. Amai drewa kondrebe kan so miliatisma. Armu de begin ook katape ook tuere. Maar strana ono doro miljoens ma. Fauna man control aan kondresi. Fauna man control aan kondresi aan niet is 1 miljoen ma. Unoma subsidieer niet eens 100.000 mensen aan alle kwam waar geer unoma. Maar je op ook hebben deze toelagen. Una vriendelijk chan van chan be free. Want dat no low no. Kon man de moro kon maar me kushita kabale sa este paloi. A voordeel toch. Ja toch. Holland op 17 miljoen man. Holland na udu, Holland na boxit, Holland na go-to. Maar de economie stabiel nog ka. Ofanga duf uno. Holland na udu. Da prende mij prand bon dat emek mooi park. Holland na grind. Na sente mij senteki. Grootste land ter wereld. Zoals mijn actie mijn eigen aftak, zeiden we koos doen dat je sana belang dus doen dat je. Ik kon er naar next.
Brazil tapu. No udu concessie sa no apmoro. Alamala de a particulier ano. Go to baka. Awam 10% we fena I am goal of cambio also. Bilinton ape baka go to lasi. Atori fa go to ne tak moro mbembaru tok sranamang. Takatori fa go to chiri to. Ano chiri? Ator no chiri. Afo kilo go to salasi. Agrasako. Ator no chiri. Metakatoro chiri to. Wamano mo kongutu, wamano mo kongutu, amorei ranger, amorei raptor, ama gobo usan noord, ama de schot vrij, ama voer lantimoni. Daarom ik me tegen eerlijk, bepaalde politiek leider voor Suriname moest moeten we, gado mo kaarte man, kom naar huis, moeten we besmet akondre. Uw houding, uw doen en laten we besmet akondre. Jullie zijn zo corrupt. Jullie stelen zoveel als boeven. Ai, hoe moet ook we eigenlijk? Ai, en je moet iedereen kijken. Jullie allemaal, de grootste deel van jullie zijn al op leeftijd. Boven voor sa ik bekleed een functie assembleelid, DN of minister. Jullie zijn al op leeftijd. Ja man. A jonge generatie nee kieskans al minder. Not une betekent G-land en volk. Notie, het gaat alleen maar om jullie. Jullie bedrijven, jullie ondernemerschap, jullie business. Daarover gaat het. Jullie vergunningen. En nee, go van Sranang. Want den to huis rest zou bang op Chindape. Unomaluku boom boom. Unomaluku boom boom. Lanti no man teka attack nem tapu fluke egisma. En voor mij maakt het niks uit. If u shilek me kosi, ano NDP me kosi, a 60 partij die na coalitie. A 60 partij. Dus teme taki, wala mala de volg me, wala mala de shimi life, unaf government taka NDP het veles ko specifiek. Na coalitie sans do, zij bestaat uit 60 partij. Uda wanda pe gewoon van money, next unet tak jakondre, next unet se ja voor a bevolking. Je moet dat ook op 130 dus zo. De faciliteit zou hebben. Wel voordelen hebben in het systeem. Maar wij hebben nadeel. Uno, sans tempo toe dat. Corruptie met kipchen strana. Corruptie lek exie. Corruptie noemen baan uit. Anticorruptiewet. We maken den sani, maar de neroko. Corruptie lek ik zien strana me komen niet ching. Kondre kon corrupte, mis corrupte land ter wereld stranang. Grootste land ter wereld stranang, maar mis corrupte land ter wereld stranang in PW Libi. Pe manga we Libi. Daarom ik me taki. Santoki. A begi. No go kles moro in DNA. Tayo so. You must shing. Hou de eer aan jezelf. Schoenmaker. Hou je aan je leed. Of van de karin. Hoor aan je reis revi. No go in assemblee. No go weer desma ede. No go kles. Wat a klesje go kles. Por ahí family dinner, mafioso así que hasta killer. Se la me play a ver café la nale, su mafia me trae me sale mana, puta de la, me le es más poco, dar de stay, drama mi focus, mali feeling face it, and if this is the boy of his got this in la punta de ella, me le nooit meer utaku voor een bank wezen. Tak tilang wa monile klanti man. Rente hei, dis zee. Not voor de stand minere. Hoe net aku voor een bank. Hey, me man. Boy, eerlijk is eerlijk. Abete. Ja. Boy. Verkiezingen we moesten over 5 jaar waan konden. Maar we moesten 2 jaar.
2 jaar klaar. Teken je nog aan de next. Gwe. Ai. Shan, no go kles in de na gebouw moro. No go. You te doen. You te doen. You. Ami ben bin de na gebouw chan. Desa din botei to. Boy kana be oorlog. Soort principe yabi. Soort principe yabi. Ina no principe le kon president boy, ex-president. Not inodu. Je hebt niks gedaan. Inobouw niet is also inobouw no een broodje. Next inodu. Pas is er sa yegwa anikeri hier naar afdaming. Next inodu. Maar je goes to een leg uit in assemblee lape. Bronto mutegi moro hatsani. Ibu Jones mutegi moro hatsani. Afonso mutegi moro hatsani. Als we adin mu onneem je woord, you know man taki. Want a lolly go lol dat pe hoesa. Zij betekent ja kondra herte. Next inodu. Zo sroto. Ik heb de opdracht gegeven. Ik heb de opdracht Oké. Nou je kopiris taki abbewijs pe vorige regering schreef GPG opdracht. Het gaat over jij op dit moment. Ik geef opdracht op. En dan geef opdracht te kala de activisten. En dan geef opdracht Piki Saran. En dan geef opdracht in Walotori. Libismayare. Ta also pleanga gramchi. If ina gramchi, adopteer wan toef de te huizen. Want if a mi be kiskas draya kondrem no ben doen, bum no bo gwinde na. No bo go, sa sede amoni sa mi furu fa kondre, mbo malibangen. Twee mi bo sowieso mbo abbedrijven of mbo die envy of stichte. Ina no a principe. Toch je ego kles. Toch je ego steekie vinger. Iwan wat interruptie, wat het ondersteunt. Toch je ego kles dape. Alla taki se taki assemblee nodig. Zo to jongen ondersteun. You te doen. Next ino doet dat ook. Next ino doet dat ook. Sayu doet dat. Tegen me sayu dat. Tegen me sayu doet dat in assemblee. Die ben de president van Kondre. Tegen me sayu doet. You make a Kondre kwata blacklist. In 5 jaar is het moment ton koka de man naar buitenland. Tap strananen. You te doen met qua aantal producten strana no mangwa buitenland. Want de man veel kokain brin oi. Eerlijk gezegd, abete no go kles in assemblee. Abete no go kles dape. No go. Luku pe jari absanti dai pran amso tok amso je grosnel. Ja to, no go kles adiena. No go. No go weer desma ele dape. You kiss kans draya kondre. Ino do noti. Not ino do. No go. No go. Ah, no go. Je hebt niks gedaan voor lang en volk. Friends and family. New surfing. Pen Amerika kwestie. Zo schandalen. Via P moet poerlijk voorzitter van de partij, die bifoli op. Ja man. Via P moet bifoli op poeren naar partij. Klasje naar partij. Via P anof yuchan. Poer den poeri. Ja man. Tubarkide. Tibori kena 6 Simon. Not inodu. Je hebt niks gedaan. Next. We maken een mistake like Libis mato. Toen kies bepaalde positie, we vergiet pook moto. Ja toch. Mitake en tutok, sen Simon Stone president, nooit moet ik wel oser toch. Toen die bepaalde positie, we vergiet pook moto. Maar we vergiet ook te snel dat je Libis ma gade bepaal. Ja man, gade bepaal. Ja toch.